Vandaag gaan we het hebben over het element close. Close is het eerste element in het Chinese gewichtheffen en wellicht de belangrijkste voorwaarde voor een succesvolle snatch of clean and jerk. Het is belangrijk dat je tijdens de beweging het gewicht zo dicht mogelijk bij je lichaam of zo dicht mogelijk bij je balanspunt houdt. Het is het meest effectief en efficiënt en geeft vaak ook de minste belasting op bijvoorbeeld de onderrugregio. Wil je nou weten hoe je dit element het beste kunt inzetten en wat er bij de aandachtspunten zijn? Blijf dan kijken, want daar gaan we in de volgende video mee aan de slag. We gaan nu in op een aantal eikpunten in de beweging waar het element close extra belangrijk is. Allereerst gaan we kijken naar de startpositie, in dit geval de startpositie van de snatch. Belangrijk daarbij is dat je de halter tegen de schenen aanplaatst en niet verder van de schenen af. Dat geeft een grotere belasting op de onderrug en daardoor moet je ook meer kracht leveren om het gewicht te kunnen verplaatsen. Vervolgens willen we tijdens de liftoff tot aan de powerpositie een minimale afstand bewaren tussen de halter en het lichaam. Zouden we de halter echt over de benen heen trekken, dan creëren we veel wrijving en dat remt juist het gewicht af. De volgende positie waar we op in gaan zoomen is de powerpositie, oftewel het contactpunt. Deze is bij de snatch in de heup. We willen contact maken in de heup, zodat we het gewicht efficiënt kunnen versnellen. Het laatste punt gaan we kijken naar de eindpositie van de pull, waarbij we dus ook de halter dichtbij willen houden. En dat kunnen we vooral bewerkstelligen door de ellebogen naar het plafond te laten wijzen. Concluderend kunnen we dus zeggen dat het element close de belangrijkste voorwaarde is voor een succesvolle lift. Het is belangrijk dat je het gewicht dicht bij je lichaam houdt tijdens de snatch en de clean and jerk. Voor coaches willen we aanraden om dit mee te nemen in je analyse en je feedback aan je atleten voor het aanleren en optimaliseren van hun gewichtheftechnieken. Het is daarbij het meest waardevol als je in een hoek van 45 graden ten opzichte van de atleet gaat staan. Dus eigenlijk wat schuin voor de atleet plaatst. Zo kun je goed zien tijdens de hele lift of het gewicht dichtbij gehouden wordt. Succes!